En er is ondertussen iemand bij mij komen zitten, namelijk Kelly. En Kelly wordt een nieuwe tekstradio VJ. Welk programma zal jij voor ons maken, Kelly? Er is een hair in mijn decolleté. En ondertussen is er... Oh jongens, ik kan niet meer. Ik pis bijna in mijn broek. Je bent blij, oké? Sneek, snotter, blij. Enfin. Dag Maika. Nee, de jaren 90. Ah, ja. Inderdaad, Malaika, dat kunnen ze via forum op tekstchat.be. Voorwaarde is wel dat het liedje uit de jaren 90 komt. Kelly, Kelly, wij wensen jou alvast veel succes toe. Dank u, Malaika.